Je hebt gewoon de ganse klimbim nog gedaan. Ja. Den schon. Ik ben gelukkig en normaal nu. We hebben alle twee besloten voor het ook op die manier te doen. Hoe ging het met op de knieën gaan? Dat wil ik niet vertellen. Dat wordt bij Van der Vallen geheel. Hij is net op de knie. We gaan periodiek samen Maar met die 5 meisjes erbij. met allemaal samen een hapje eten. 5 bruidsmeisjes? 5 bruidsmeisjes. Ja, maar dat was corona-tijd. Dat was echt. Was dat met een mandje roosjes ook? Ja. Je kunt nog. Nou, maar hoe leuk was dat om die... want mam is zo lang alleen geweest. Ja. En dan vindt ze het niet geluk met hij. En dan Ja. gaat ze weer trouwen. Wie heeft zich dat beleefd samen met die... Ja, ik vond het wel Zus. schön. De man is Zus. bijna 11 jaar ook alleen geweest. En dan vind ik dat heel fijn dat ze dan nu met haar dat en het heel goed samen, ja. Heel leuk. Ja. Ja. Kijk, en het moet onderling natuurlijk ook goed klikken. Hè? Ja, maar dat klikt heel goed. Gelukkig wel. Ja. Nou, wie fijn is dat? Ja, heel fijn, absoluut. Ja. Ellie, het idee dat die man zaliger dat ook gewild zou hebben, dat ze weer gelukkig zou zijn? Ja? Absoluut. Ja? Ja, zeker. Ja. En die... Ja, ik had allemaal niet de kans gekregen om erover te kallen. Nee. Ellie was wel 68 en de Huub was. Ja, het Ik wordt. word 58 in de Ruupol. Dus we 61. zeggen, ik doe niet aan toe om dat niet allemaal van tevoren te realiseren. Nee, maar dat kan ik wel van zo, dat was goed daarvan. Ja. Ja. Ja, zo is het gekomen. Ja, maar toch mooi dat dan wel zo op zijn puurtjes terecht komt. Heb je ook En nog... het is schön dat die kinderen zich gewoon even steunen. Dat vind ik heel belangrijk. Ja, dat gaat ook heel goed. Ja, want bij dich was het natuurlijk ook zo dat je ineens op elkaar aangewezen wordt. Ja. Hè, als man er niet meer is. Ja, ik ging al wel getrouwd toen. Dan kwam ik dan regelmatig over de vloer. Ja, maar dan valt ze wel op elkaar terug. Links eten en dan naar de angerdochter eten. En dan koken, dat is niet mijn sterkste punt. Oh, Ik eet wel heel lekker, maar... kom ik weer even terug op die vraag van net hoeveel appeltaarten dit gebeurt voor dat. Maar dat zit wel goed bij die... Ik ben in ieder geval niet mager hoor. Nou ja, ik zie die pas voor het eerst, dus ik kan je ook in de vraag van best afgevallen. Moet een beetje afvallen, ja. Oké, was dat het goede voornemen voor dit jaar? Ja, maar al een paar jaar eigenlijk. Oké. En dan lukt dat meestal of is dat het bekende yo-yo effect? Ik denk het wel. Als een levensgenieter. Ik kan niet zeggen dat het een jojo effect is net afgevallen. Stabiel bij. Niet stabiel. Hey, maar wie ziet je dan heen Ja, terechtgekomen? die woonde daar achter in de straat. Oké. En het zei de kind bij mij terug. Ik zei de kind toch naar mij komen, ik ga nog een groot huis in Lemiers. Zowel het een als het ander ging niet door. En Ik stond voor dat project ingeschreven. En dat is misschien al 12 jaar geleden, wie ze die huis zouden willen bouwen. Ja, en toen zijn ze net verkocht worden. En nu hebben we toch eigenlijk samen willen weer gewoon. Nu kreeg ik te horen dat ze wel weg gingen bouwen. En ja, dan had ik daar me voor geïnformeerd. Ja, en zo is het gekomen. We hadden voor direct de eerste keus. En ik ben helemaal een vrijstaand huis gewend er hij ook. Ik zei, ik wil wel een vrijstaand huis. En dit is berekend op... Ja, verkiezing ging aan mij. Alles gelijksvloer, slaapkamer, alles gelijksvloer. Wat is dat? Het is een... En een wietsbol is het, hè? Nee, maar dat alles in principe gelijkvloers is wel. Ja. Levensloopbestendig of wie is dat? Kijk, ja, voor mij is dat dan weer een te moeilijk woord, maar dan word ik dat keer aan tegen over. Goed zo. Er is wel veel punten met Scrabble, hè? Haal dat in gedachten. Dat doe ik nooit. Oh, dat doet je nooit? Schrappen op. Ben je niet zo van de spelletjes? Nee, Nee? Puzzelen. puzzelen. Ja. Gewoon een puzzel. En wat doet je samen hier? Wandelen. En zwemmen. Wat? Fietsen. Fietsen in de zomer. En af en toe een weekendje weg, ja. Ah, Of een weekje. En ook vakantie. Voor alle twee dezelfde interesses, dus dat is ook fijn. dat klinkt als een sprookjeshuwelijk.
Is het machine weer? Nou, Nee, ik kan de heks net getrouwd. nee, ik ben... ziet je allebei wel gevoelig voor romantiek? Kan ik iets anders, Dat hè? kan ik net niks zeggen. Misschien moet ik het gewoon aan Sandra vragen. Sandra, als dochter en schoondochter, zit er iets van romantiek in die tweeën? Bij de mama sowieso niet. Maar dat had ik wel van de mam. Dat had ik ook niet zo. Nee? Nee. Die is gewoon lekker met beide benen op de grond en Ja. niet te moeilijk doen. Niet te veel poespas. Gewoon Oké. lekker normaal. Oké. Ja. En wie zit dat met hem dan? Hij misschien een beetje meer. Dat denk ik wel. Oké. Ja, denk Ja. ik wel. Ja. Ken jij wel eens een beetje romantisch hoe ten hoe komen? Ja, waarom niet? Een buske bloemen. Ja, die stond toch, maar die had het zelf gekocht. Wat is het meest romantische wat ze ooit voor die vrouw gedaan is, Hein? Poeh. Ja, nou kunnen we dit. Ik zou het niet meer weten, nee. Die is ook getrouwd? Ja. Ja? Ja. Nou ja, die mens kent zich natuurlijk... Wie lang is ze getrouwd? Wie lang Eh, kent ze hem? Ja, wie lang ken ik hem? We kennen ons al 30 jaar. 30 jaar. Ja, en Oké. volgend jaar, als het goed is, 25 jaar getrouwd. Ja, Wordt het wel goed gevierd? dat weet ik nog niet. Weet ik nog niet. Misschien op vakantie, maar weet ik nog niet. Oké. Goed. En dan met z'n tweetjes of met de kids? Of... Ja, maar ik eigenlijk nog niet zo Oké. van nog gedaan. Maar bijna 25 jaar getrouwd. Ja. Die mensen toch iets van romantiek in? Dat wel, ja. Die wel. Ja, dat wel. Dus die is voor dich op de knieën gegaan. Ja. Ja. Was dat toen een verrassing voor dich? Ja. Ja? Ja, ja. Wat wordt dat voor een moment dan? Hou eigenlijk een ander moment. Maar dat is helaas op het laatste niet doorgegaan geweest. Een en al Roda supporter. Dus hij houdt eigenlijk iets. Gaat met Roda en dus voor in het stadion. Maar dat is helaas niet doorgegaan. En toen had hij met de voetbalclub hij van VV Partij. Zijn voor, we waren een avond samen. Zijn voor bolen, steengrillen, weet ik wat. Ja, op een gegeven moment toen kwam hij met een hele grote bos rode rozen. En dan ging we op de knie. En toen, toen vroeg je dat. En er wordt een halve voetbalclub bij. Ja, er waren er ringen van een voetbal bij. Op de bowlingbaan. Ja, op de bowlingbaan in Maastricht. Hij is ook van die charmante scheunkers aan op dat moment. Nee, Nee? het was ook voor te eten, dus dat waren gelukkig niet. Oké. Weet ze nog wie ze reageerde ze toen? Was Ja, ze... want, ik zei, oh, je doet normaal, stand op. Is Ja, ook- dan was het wel leuk, ja. Oké. Ja. Ja, in die tijd legden ze dat nog niet vast met mobiele telefoons, denk ik. Of wel? Nee, we waren inderdaad nog niet zo, nee. Nee. Ik ga wel foto's ervan. Wel leuk. Ja. Ja. Maar niet voor herhaling vatbaar. Dus 4 maal lekker die 24 Oh, zo, hè, ja, ja. Blief gelukkig. Ja, belangrijk en gezond, hè. Ja. Allerbelangrijkste. Weet je Ja. hoe ver zitten we, jong? Nog een minuutje. Oh, nog een minuutje. Nog een minuutje. Oh, nou ja, over een minuut is de appeltaart nog iets verder afgekomen. Dat kan er een stuk Nee, nee, van. nee, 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 Jawel, nee, jawel, nee, nee. er een stuk van. Mooi proeven, hè. Kan er proeven. Heb Is je- er wel nog een beetje lauw, maar dat maakt niks uit. Is lekker. Is lekker. Ik huurde Dick net vertellen met de vastelovend, met carnaval Ja. op wintersport. Dus de- Net op wintersport verwoorden, nee, verwoorden ze Sauerland. net winter in wat zou het zijn? Sauerland. Sauerland. Maar ziet je geen carnavalsvierders? Voordat er man sterft, zijn voor hem is jaar gegaan. Maar nadat er man gestorven is, ben ik niet meer weg. Behalve dit jaar. Maar nu Kleinzoon dit is jaar was prins. verloren. Wees prins. Kleinzoon is Kleinzoon is prins worden. geworden. Jeugdprins. Jeugdprins. Ik kan nog een foto laten kijken. Is dat Ronne van Dich? Nee, Nee? het was een Peter Kind. Oeh. Ja, Peter Kind. Dus dan moet de sokkertand moet natuurlijk... Dan wordt het voor met een Polonaise. Nou, dit is toch een... Kleinzoon is een prins. Oh. Hé, wacht maar, die Lizzie, die is hij... Prinses? Hey, om den hoek, hongt toch de prins en... Ja, hé, ja. Roel en Trian. Ja. Zijn ze met een... Wat zei ze? Wat is? Ah, dan doe je nog. Nou, ik vond de gezichtsuitdrukking van de prins
vond ik wel... ik keek echt zo van... ik keek echt zo van... wil ik dit wel? Wie? De prins? De grote? Ja, dat keek echt... Nee, dat heeft echt op een taboe Ja? carnavalees. Ja, Kijk. ja. Nee, allemaal die. Maar het is een mooi stel bij elkaar. Ja. Dus geen god... En dat is de dochter van haar, hè? Voor De hun prinsesje van is een gezin dan. de ja, grote. ja, uiteraard. Ja, zo giet dat heen. Ja. Mooi, hè? Ja, geweldig. Dus dan zou ik zeggen... vastelovend samen en geniet ervan. Ja, dat zullen we zeker doen, hè? Dit jaar. Oh, dat was ze natuurlijk gewoon. Gewoon jongens.